Yo mensen, we hebben een nieuwe video. En vandaag is het een hele bijzondere video. Daarom ook even de bijzondere intro. Ik heb vandaag bijvoorbeeld bellenblaas. Omdat het gewoon een speciale dag is, weet je wel. Omdat vandaag dus een speciale dag is, heb ik vandaag gewoon ook bijzondere dingen geregeld. Zo heb ik hier ook bijvoorbeeld een keer mijn piano tevoorschijn gehaald. Ja. Dat is gewoon lekker om erbij te hebben. Jullie hebben het natuurlijk al gezien aan de titel, aan de thumbnail, aan de stijl van de video. Het is vandaag iets bijzonders. Het is vandaag namelijk de Inform David Lewis in de Spits Challenge. Dat is toch wel een hele bijzondere video voor mij. Mag ik allereerst even aandacht voor het feit hoe fucking goed Chelsea is dit seizoen? Ja, maar even serieus, dit is echt niet normaal. We hebben nu 11 wedstrijden achter elkaar gewonnen. Uit mijn hoofd 27 goals voor, 2 goals tegen. David Lewis, elke wedstrijd gespeeld. Het is echt een geniale verdediger geworden. Hij heeft dus een tijdje geleden al een inform gekregen en die gaan we vandaag gebruiken. Dat gaan we doen in het volgende team. Je ziet hier het team. Het is niet eens een heel bijzonder goed team. Ik heb 2 Chelsea-spelertjes erbij gepakt. Kante en Zuma. Daarnaast een beetje Brazilië. We hebben daar Firmino, Lucas, Fernandinho, Marquinhos, Danilo. Gewoon een goed teampie. Maar vooral David Luiz is echt heel goed. Ik heb deze van David Luiz dus 1 potje gebruikt. Meteen ook 1 goal. Dat was namelijk het volgende doelpunt tegen Bas. Dat is knap. Ik kom hier. Boom. David. Ja. Niet een hele bijzondere goal, maar wel gewoon een lekker doelpuntje. Hij staat nu dus 1-1. Als we er dus voor kunnen zorgen dat na vandaag David Luiz nog steeds meer doelpunten heeft, of in ieder geval minstens net zoveel als het aantal potjes, ben ik ongelooflijk tevreden. En dus is de challenge van vandaag de volgende. Dat heb ik nog niet eerder gedaan. Zorg dat je in 2 potjes 3 doelpunten maakt met David Luiz. Als we dus bijvoorbeeld het eerste potje echt fucking shit zijn, dan kunnen we altijd in het tweede potje nog gewoon 3 keer scoren. En dan hebben we het alsnog gehaald. Maar als we bijvoorbeeld in het eerste potje 2 keer scoren met David Luiz, dan weten we gewoon, oké, we hebben nog 1 potje te gaan, we moeten 1 keer scoren. Dat vind ik op zich best wel een leuke challenge, hè? Een leuke challenge, ja? Mensen vinden het ook. Oh, kut! Oh, what the fuck, mijn bellenbas flikkert. Oh, en over mijn toetsen wordt heen. Oh, kloten over mijn muis. Klotenzooi. Ja, hey, chlamydia. Ah, oh, fuck, mijn toetsen wordt helemaal vol. Oh, godverdomme. Ik krijg hepatitis B of zo. Godverdomme, man. Mijn hele toetsen wordt in mijn muis onder. Oh, mijn god, alles loopt onder. Oh, mijn fucking god, dit heb ik helemaal verneukt. Ik heb alles verneukt, hè. Hier, mijn volledige toetsenbord onder de bellenblaas. Oh mijn god, wat heb ik even verneukt, zeg. Wat ongelooflijk ranzig, zeg. Oi, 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 oi. Nou, volgens mij is het wel redelijk opgelost. Hopelijk kan mijn muis het nog aan. Kijk, deze ranzige zooi. What the fuck, jongen. We gaan eens dat potje spelen. 3 goals in 2 wedstrijden. Ja, prima. Let's go. Oké, we hebben deze aan de volgende uit het volgende team. Hij heeft een, een heel goed team. Desailly, Inform Sanchez, Inform Kante, Inform Embolo, Xhaka op CAM. Dan hadden we Sanchez, Inform Hummels, Shaw, Adler. Waarom zou je de factor daar Adler neerzetten? Wel gewoon een heel goed team. BPL combinatie met Bundesliga door die legend. Ja, gewoon echt een heel erg goed team. David Luiz tegenover Inform Hummels en Desailly. Ik heb wel eens makkelijkere dingen gezien. Maar goed, de voordeel is natuurlijk wel, als we het nu niet halen, hebben we altijd gewoon nog een tweede potje om dan maar echt ons best te doen. David Luiz is een spitsje, we gaan het meemaken. Voor mij is hij wel redelijk goed gewoon. Nou, what the fuck, jongen? Dit is gewoon bullshit. Er komt nog een van de... Ja, voor mij is het ook zeep in mijn controller of zo, want ik probeer in te stappen en hij doet gewoon niks. Maar waarschijnlijk ben ik gewoon heel shit. Het ligt niet aan mijn controller. Stop met zeiken, Milo. Kijk, oké. Ik heb geleerd van jullie dat ik niet moet zeiken. Ik ga altijd zeiken als ik iets slecht doe of zo. Maar ik heb geleerd om het gewoon te accepteren. Het is mijn eigen schuld. Dus bij deze. Milo, dit is je eigen schuld. Je bent niet goed. Je stelt niks voor in het leven. Je bent een mislukking. Nou, dat voelt lekker, zeg. Zalig gevoel. Dank jullie wel, hè. Klote, klote. Gaat die Embolo. Kom op, Zuma. Kom op, Zuma. Die is veel te laat natuurlijk. Ja, die is... Dat is niet nodig. Nee, dat weet ik ook van mezelf. Maar die spelers reageren ook niet ofzo. Ik weet niet of het nou echt... Het kan niet aan mijn controle liggen, dat weet ik bijna zeker. Maar op het moment dat ik ergens heen loop, doet hij ook gewoon alsof een halve zo'n wisseldraai. Ik loop echt in een rechte lijn op af, hoor. Dit klopt echt iets niet. Ik loop gewoon in een rechte lijn en die speler maakt echt een gigantische bocht. Er klopt hier iets totaal niet. Wat de fuck is er aan de hand? Ja, maar ik weet niet of mijn controle is verneukt of deze wedstrijd heeft gewoon zo'n bepaalde age factor over zich heen. Let's go Bolassi. Nou, de voorzet op David. De voorzet op David Luiz loopt niet door. Dat is heel zonde. Nee, jongen. Kloot. Ja, dit is ongelooflijk, hè. Dit is echt... Ik weet niet zo goed wat aan de hand is, want er is echt iets aan de hand, hoor. Er is echt iets heel raars aan de hand met die controle van mij. Lekker, lekker. Nou, dat balletje. Kom aan, daar is het 3-1. Daar is David Luiz, eerste goaltje. Lekker. Kom on dan, heerlijk zeg. Kijk, het maakt niet uit. Al verliezen we met 18-3 en we hebben 3 goals met David Luiz. Dan hebben we het gewoon gehaald. Dus wat er ook verder gebeurt, maakt me gereed uit. Ik wil gewoon scoren met David Luiz. Dus de eerste goal is binnen. We hebben er nog maar 2 nodig in 1,5 wedstrijd. Dus wat dat betreft gaat het heerlijk. Hier gaat Firmino weer.
Komt weer daar het balletje op David Luiz. Die kan er net niet bij. En nu hier. Oh, jongen. Dit is goed. Dit is goed. Wat? Ref! Oké, het is rustig erin achter. Ja, die controle zijn wel fucked up. Maar ja, we hebben wel een goal met David Luiz. Dus dat betreft gaat het prima. Tweede helft nog één goaltje erbij prikken met David. Dan zit hij in ieder geval op 2 goals. En dan kan ik die derde wedstrijd gewoon ontspannen. Één goaltje binnenhalen. Lekker, lekker, lekker. Nu gaan. Terug. Hoppa. Even tussendoor. Daar komt hij dan. Daar komt hij. Wat een hakje. Wat een hakje. Wat een goal wordt dit zeg. Wat een goal wordt dit zeg. Wat een goal wordt dit zeg. Binnenkantje paal David Luiz. 3-2. Kom aan. Dit is echt een fantastische goal. Dit mag in de compilations. Komt u maar. Dit is echt fantastisch. Hakje. En volgens David Luiz met het weak footje. Binnenkantje paal. Binnengeschoven. Heerlijk goaltje. 3-2. 2 goals van David Luiz. Zit alweer op 2/3 van de challenge. Dit gaat voorbeeldig. En ik durf het eigenlijk niet te zeggen, maar misschien is wel een comebackje aan de gang. Ja, ik durf het eigenlijk niet in de mond te nemen, maar... Je weet het niet, hè? Het zou zomaar kunnen. Ik zie namelijk iemand gaan over die vleugel. En die komt toch even doorstomen. Die komt daar toch even doorstomen, Lucas. Er komt daar weer een voorzetje aan. En die is niet bereikbaar. Oh, kut. Had Alex Sanchez, ja, Masuaku, ja. Doei, Masuaku. Goeie reddingen. Oh, dat is een penalty, hè? Dat is een penalty, ja. Dat is niet handig gedaan. Dat is totaal niet handig gedaan, Zuma. Ja, dan maak ik een overtreding die totaal nergens nodig was. En nou wordt het waarschijnlijk 4-2. Dat is zonde. Tenzij hij trap hem hier kan pakken. Dit is een mannetje dat naar rechts gaat. Dit is echt zo'n mannetje die naar rechts gaat. Zo'n mannetje is het gewoon. Door... Oh, wat een redding! Oh! Ik dacht dat hij gewoon hing. Maar die trap die strekt zijn voetje uit en die haalde hem gewoon alsnog uit het midden terwijl hij gewoon naar links ging. Oh, joh. Dit is toch partij lekker zeg. Die trap die pakt hem toch met zijn voetje zo. Heerlijke redding. Dat had ik niet verwacht. Toen ik die bal door het midden zag gaan, dacht ik, oké, die hangt. Heerlijk. Ga maar, Lucas. Daar komt hij. David Luiz voor het doeltje. Daar is hij dan. David, kom aan. Zit er niet in? Zit hij er nou niet in? Ik wist echt zeker dat hij erin zou zitten. Oh mijn god, ik ben geprankt. Hoe kan dit er nou niet in zitten? Ik wist echt zeker dat hij erin zat. Oké, Bolassi. Blassi, kom maar David voor het doel. Daar is die! Ja, 3-3. Het is gewoon 3-3, we hebben de challenge nu al gehaald. We hoeven niet eens een tweede pot te spelen. Dit is gewoon het potje, we hebben nu de challenge al gehaald. 3-3, wat een goal zeg. En de comeback van 3-0 naar 3-3 door 3 goals van David Luiz. Ja, mensen, dit is fantastisch. Nu mag ik het daadwerkelijk zeggen, nu is de comeback serieus. Het is nu 3-3, 85 minuten. Dat betekent dat we zo meteen een verlengingje ingaan. Tenzij er nog wat gebeurt natuurlijk in de 5 minuten. Maar hier in de 85e minuut maakt David Luiz hier de 3-3. De hattrick is compleet. En tenzij er nog wat gebeurt, hebben we hier gewoon een ongelofelijke comeback neergezet. Waaronder een penalty houden. Gaan we door naar de volgende fase, namelijk de verlenging. 7-0-10. We zijn iets minder. We hebben ook een ongelofelijke comeback neer moeten zetten met een penalty houden en alles nog wat. Maar goed, we gaan nog steeds door de verlenging. We zitten nog steeds in deze wedstrijd. En wie weet pakken we hem gewoon. Oh nee. Trap. Ja, kutje. Ja, die Alexis Sanchez is heel goed. Die schiet echt alles erin. Hij krijgt een klein kansje. En ja, en Alexis Sanchez schiet hem meteen in. Kijk hier. Het is niet goed verdedigd hoor. Het is echt heel slecht verdedigd. Maar goed, zie hem er perfect in. Trap niet best. Juist. Eriksen. Net niet. Wie komt hier door? Walcott misschien. Eriksen nog steeds. Walcott nu dan gaan. Terug naar Eriksen. En terug naar Walcott. En nu dan hangen. Rebound. Ook niet. Ah, kut. Kom aan. Laatste minuten. Je gaat Walcott. Kom, Walcott. Walcott naar binnen. Kom aan, schiet. Nee, kut, jongen. Dit is waarschijnlijk afgelopen, hè. Kom op, nog één kansje. Schijt, niet afluiten. Nog één kans. Kom aan, het kan nog. Wat een slechte paas, Walcott. Ja, ik weet dat je een Arsenal speler bent, maar doe even je best. Ja, dat is afgelopen. En nu fluit hij af. Ja, let maar op. Ja, afgelopen. Hebben we verloren, ja. Weet je, op zich ook wel terecht dat we verloren hebben. Maar er zaten zoveel meer kansen in, hè. Ook die laatste met Walcott had nog even ingekund. Oké, David Luiz een 10.0. We speelden helemaal niet slecht hoor, tegen een veel beter team met een legend en met een informe Alexis Sanchez hebben we het gewoon best wel goed gedaan. Uiteindelijk hadden we nog wel 4-4 kunnen maken, maar ja goed, de nederlaag is op zich wel verdiend. Ik ben tevreden met de wedstrijd, ondanks dat we hebben verloren. Ik wil jullie bedanken voor het kijken mensen, tot de volgende video. David Luiz, je kan hem zeker gebruiken, hij is voor mij wel fucking duur. Ja, ik heb hem gekocht voor 190k, hij is nu 200 wordt er wel voor gekocht. Ja, ook nog steeds ongeveer hetzelfde, ongeveer 200k. Maar ik vind hem zeker de moeite waard, je kan hem gewoon hier neerzetten bijvoorbeeld zo, op deze plek in je teampie. Zet je hier Sturridge neer ofzo. Dit is toch een heerlijk team. Dit is echt gewoon een heerlijk team. In ieder geval mensen, bedankt voor het kijken. Laat me subscriben, reageer me voor mijn Twitter en regen. David Luiz nu dus 4 doelpunten in 2 potjes. Fantastische stats voor een centerback. Tot de volgende video en ja, later. Tot de volgende video.
Dat was mooi, hè?